Blootgelegd is vandaag in Haarlem en we zijn heel erg benieuwd naar de vraag: wat betekent het voor jou om vrouw te zijn? De eerste vraag is: wat geeft jou het gevoel van vrouw zijn? Ja, bij mij zijn het vooral gewoon kleine onderrondjes met meiden. Gewoon, want ik heb ook heel veel jongensvrienden en dan gaan we met z'n allen gewoon dingen doen. Maar als je alleen met de meiden bent, dan heb je gewoon meer een soort gevoel van samen zijn. En gewoon meer alsof we allemaal hetzelfde zijn. En voor jou? Ja, ook wel een beetje dat. Het is natuurlijk, ja, ik heb eigenlijk ook alleen maar mannelijke vrienden. En Maar wie is dit ook een vriendin van je? ja, gewoon heel veel wel mannelijke vrienden. En dat is toch, het is altijd leuk en je gaat gewoon een beetje kutten en een beetje gezeik. Maar dan als je met vrouwen bent, dan is het toch wel, je hebt wat diepere gesprekken. En ook gewoon dat je gesprekken kan hebben over hoe je je make-up doet en dat soort dingen. Dat is wel gewoon leuk. I suppose it's like maybe mostly down to how I dress, but I'm kind of a little bit of a tomboy anyway. I kind of mix it up. So, but I feel like since I moved here from Ireland a month ago, I feel like embracing my feminine side a bit more. So I think that's gonna have an influence on how I dress and just get like I never wear pink or anything or get my nails done, but I feel like I'm going more in that direction maybe. But here in the Netherlands, I think the money is kind of similar. It's not that difference, but in Italy, like you still have a really huge difference. Like, and also like if you're a woman, and some people don't really want to give you the job because you can get pregnant, and so that's a big problem in Italy. Oh wow! But even the salary is different in the stuff that you work. Yes, I don't remember how much, but we're talking about maybe €6 or €7 less. Like Per hour. yes. Because you're a woman. Yeah, and then the explanation is like you can get pregnant. So if you get pregnant, that means that your boss need to pay you, and that's why they prefer to give a job to the man. En feminisme, hoe denken jullie daarover? Ja, ik denk dat feminisme is voor mij gewoon het feit dat mannen en vrouwen gelijk moeten behandeld worden. Het is niet per se dat vrouwen beter zijn dan mannen of wat dan ook. Maar het is gewoon puur voor mij dat vrouwen en mannen gelijk zijn. Voor dezelfde moeite bijvoorbeeld zou je hetzelfde terug moeten kunnen krijgen, ook op werkgebied. Ja, het is gewoon een beetje, het maakt niet uit, want iedereen doet gewoon alles wat hij kan. En dan moet je gelijk voor gewaardeerd worden. If you're a man, you should get paid the same, and as a woman the same. Not like, oh, she's a woman, so you get €3 less because you're a woman. And is there something else we do not get treated the same way? Of course. Outside of your job? I mean the LGBT things, like especially in Italy, if you're gay, you cannot get adopted, or you cannot even get married. Here is different. I think you can do both, which is good. But the problem is sometimes religions, especially in Italy, have too much power. And it's not like before, luckily. But religion must be a choice and not like forced into the government law. But in Italy we have the Pope, and so if you're gay, you don't have the same right. You cannot even go to the army, which is good because I hate the war. You can't go to the army because you're a woman. No, if you're gay. I suppose it's kind of like a common topic now, like especially in our countries, with pay gaps and how men and women are treated. I think in Ireland and in the Netherlands is pretty good. I think people tend to see it as like 50-50. Like I feel like I'm on the same level as males here and back home. So yeah, I don't ever really have to think about a divide so much. But maybe if I lived in another part of the world, I would have to. So you feel like we're all equal here, or is there still a difference, you think? I feel like how I approach things, we are, but back home and here, sometimes you'll have like two people going on a date and the female will expect the male to pay. And maybe that's an expression of some kind of feminism that's a bit more archaic and old-fashioned, but obviously it comes from a place of where men were like, no, women stay at home, and then you didn't have an income to do what you wanted, so you had to let them pay for everything. And it's just maybe kind of a residual effect from that. In my mind, back home, it's always 50-50 kind of down the middle. Heb je het gevoel dat je ook altijd gelijk behandeld wordt? Of heb je situaties meegemaakt waarin dat niet zo is? Ja, ik heb zeker. Toen ik jaar 14 was, werkte ik op een plek. En toen ben ik erachter gekomen dat mijn mannelijke collega, die precies hetzelfde werk deed, precies dezelfde leeftijd, die kreeg gewoon meer betaald. En dan ging ik naar mijn baas toe om dat te zeggen. En dan zeiden ja, het is een man. Maar dat is natuurlijk hartstikke illegaal. Maar ook, ja, mannen worden gewoon heel anders behandeld. Ook in een negatieve manier. Bijvoorbeeld mannen gaan minder snel over hun gevoelens praten en dat soort dingen. Want ik vind gewoon dat ze over hun gevoelens moeten kunnen praten. Maar vooral vrouwen worden heel emotioneel gezien, heel zwak. Dat vind ik gewoon niet zo heel eerlijk. Of je bedoelt dat mannen zeg maar eerder denken dat een vrouw emotioneel gezien wat zwakker is? Bedoel je dat? Ja.
Oké. En die ervaring die je had, hè, dat was in de supermarkt? En diegene deed hetzelfde werk als wat jij deed? I guess there's the whole dominant thing with males feel a bit more dominant females. They're the bigger, stronger ones. So there is like some kind of primitive, natural aspect to that. But it doesn't need to pour into like most careers that don't involve like physical labor, because mentally we're much more similar. And when it comes to like technology jobs, science jobs, we should be on the same playing field. Yeah. It's different on building sites and in factories. Men can obviously lift more. They've got more testosterone. That's just a fact you can't ignore. Usually, obviously, you're going to have smaller men, bigger women, but for the most part, I think in society in general, we at least deserve the same amount of respect. Nou, het werkt natuurlijk een beetje beide kanten op. Want op sommige vlakken worden vrouwen ook wel een beetje voorgetrokken. Van je wordt sneller geholpen. Bijvoorbeeld sta je op zware tassen, dan komen ze gelijk even bijspringen. Ik help je wel. Dat is best wel leuk, toch? Ja, dat vind ik dan weer helemaal niet zo erg. Bijvoorbeeld als je het gewoon ergens over hebt of je hebt iets meegemaakt wat kut is, dat gewoon gelijk wordt afgeschreven. Ja, je zit je gewoon aan te stellen, je bent gewoon een beetje zwak en zo. Dat je dan wel denkt van ja, je ziet het gewoon heel anders. Het perspectief is heel anders. Best wel veel mannen hebben dan in mijn ervaring best wel moeite met zich inleven daarin. En dan word je gewoon gelijk afgeschreven als, oh je bent ongesteld of oh je bent emotioneel of dit of dat. Dat is gewoon vervelend. Is daar denk je een oplossing voor? Hoe we meer op een gelijke manier met elkaar kunnen omgaan? Ik denk dat het ook wel een beetje van beide kanten moet komen. Want mannen die kunnen zich natuurlijk ook proberen meer in te leven. En proberen gewoon ook wat gevoeliger met dingen om te gaan. Maar de houding van veel vrouwen ook naar mannen toe is natuurlijk ook niet heel veel beter op hele andere vlakken. Dus ik denk dat het een beetje van beide kanten moet komen. Dat gewoon begrip naar elkaar moet komen. En dan kan je elkaar gelijker behandelen. Nou, heel mooi. Dus we moeten gewoon meer rekening met elkaar houden, denk ik.